Vrijwilligers gezocht voor dierenambulance. Venrayse voetbaldagen populair. Het is vandaag 28 augustus. Dit is het Pelemaasjournaal. De zomerperiode is normaal gesproken altijd een drukke periode voor dierenopvang op de Smakterheide in Smakt. Niet alleen in de vakantieopvang en in het asiel is het in de vrije weken druk, maar ook de dierenambulance is flink in de weer met het ophalen van gevonden dieren, zoals honden, katten en dassen. Nou, de zomer is nog niet helemaal afgelopen, maar het is ietsjes rustiger verlopen als andere jaren. Ondanks dat we nou de dierenambulance erbij hebben en ietsjes minder, maar ongeveer hetzelfde. Honden die worden vastgebonden aan bomen in het bos, gedumpte katten. Koen Gouwmans verbaast zich nergens meer over. Hij is er inmiddels aan gewend. Nee, het zal nooit veranderen. De mensen zijn op dit moment zo vindingrijk, ook met dumpen en met chips veranderen. En ja, ze worden steeds slimmer. Ja, honden en bomen en zo, gebeurt nog altijd? Ja, het gebeurt nog steeds helaas wel. Ja. In welk gebied zitten jullie? Wat vangen jullie op? Wij vangen heel Noord-Limburg op. Venray, Bergen, Venlo, Reuver, Bezel, Horst en Maas, Peel en Maas. En sinds 1 juni Deurne. Op de Smakterheide haalt sinds januari ook zwerfdieren op in de regio. Voorheen was het een taak van Dierenbescherming Limburg. De opvang zoekt hiervoor nog een aantal vrijwilligers. Ja, dat klopt ja. Want we hebben er nu 2 die gaan stoppen in verband met studie. En nu zoeken we eigenlijk na de zomer 3 nieuwe. Moeten die aan bepaalde vereisten voldoen? Ja, een grote affiniteit hebben met dieren natuurlijk. En rijbewijs. En verder rest, dan krijgen we gewoon een interne opleiding en dan komt dat wel goed. De medewerkers van de dierenambulance trekken er ook regelmatig op uit om gewonde dieren op te halen. Er kunnen dan wel eens onverwachte dingen gebeuren. Ja, ik was even meegegaan omdat die jongen dat nog nooit gedaan had. En toen kwam bij de das en die zou overleden langs de kant van de weg onder een zeiltje liggen. En ik tikte er tegen met mijn voet en toen stond hij op, liep hij weg. Dat geeft je dan wel een goed gevoel? In principe wel, maar als we hem aan hadden gepakt dan had het ook anders af kunnen lopen. Want die zijn best wel lastig af en toe. Mensen die willen helpen bij de dierenambulance kunnen zich melden bij Op de Smakterheide in Smakt. Er werd de afgelopen week weer flink gekapt, gedraaid en gedribbeld op Sportpark Te Wieën in Venray. De jeugdafdeling van SV Venray hield een voetbalweek, waaraan bijna 90 voetbaltalenten meededen. Het was de eerste editie. Ja, ze zijn overal en we hebben de grootste vereniging hier, dus waarom niet? En als ik zie hoe het aangeslagen is, ondanks de late tijdstip, dan denk ik dat we daar een hele goede zet aan gedaan hebben. En dat het iets is wat gewoon jaarlijks terug moet komen eigenlijk. De voetbaldagen werden georganiseerd door de Technische Jeugdcommissie. Het doel is duidelijk. De jongens en met name Venray, regio Venray, gemeente Venray, gewoon lekker een week met voetballen bezig te laten zijn. Ze gaan nou naar Horst, ze gaan nou weet ik overal naartoe. En we hebben hier een fantastische accommodatie, dus waarom niet hier? Woensdagmorgen brachten Freek Tonen van Achilles 29, Meerte Morees van PSV, Glenda van Lieshout van FC Eindhoven, Boerak Tastan van Fortuna Sittard A1 en Stijn Brinkman van VVV Venlo Helmond Sport een bezoek aan de voetbalweek. Zij verzorgden een clinic. Meerte Morees voelde zich weer even thuis. Ja, het is hier voor mij toch allemaal begonnen. En ze hadden mij gevraagd of ik een dagje langs wilde komen. En ja, het is mijn vrije dag, dus dan doe ik dat graag voor die kinderen. De speelster van PSV is net begonnen aan de competitie. We hebben de eerste wedstrijd met 4-1 gewonnen. Aanstaande vrijdag een belangrijke wedstrijd thuis tegen ADO Den Haag. Dus het is weer allemaal begonnen. Ook Meerte Morees heeft zo haar doelen dit seizoen. Ja, natuurlijk met het team presteren. We spelen natuurlijk bij PSV, dus we hebben wel wat neer te zetten. En persoonlijk hoop ik ook weer door te groeien. Vorig jaar op het einde nog bij de voorselectie voor het WK gezeten. En ik hoop dat daar nu toch iets moois uit gaat komen. De deelnemers genoten met volle teugen van de komst van de gasten. Maar wat leren ze precies? Eigenlijk alles. Je speelt partijtjes tegen elkaar, je leert kinderen kennen en je doet ook met je groepje doe je eigenlijk bijna alles wat je bij voetbal eigenlijk
En wat je bij voetbal ook eigenlijk doet. 5 dagen lang stonden ze op het Venrayse voetbalveld om nog beter te worden als voetballer. Want ja, ook zij hebben een droom. Ja, om prof te worden, maar dat gaat moeilijk worden. Ja, gewoon profvoetballer worden. Profvoetballer. Heb je een bepaalde favoriete speler die je denkt van nou, dat is mijn ster? Ja, Messi, Suarez en Neymar. Manuel Neuer. Ja, Xabi Alonso. Net zo goed worden als Sturridge. Dat lijkt me wel leuk. De tegenstanders van de Venrayse jeugd kunnen hun borst wel nat maken. Want de deelnemers aan de voetbalweek beginnen erg goed voorbereid aan een nieuw seizoen. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Aanstaande dinsdag is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Het laatste weekeinde van augustus gaat grotendeels droog en vrij zonnig verlopen. Zaterdag zijn zomerse maxima van 26 à 27 graden te verwachten, waarna het zondag met ongeveer 31 graden tropisch warm wordt. De lucht is vrij vochtig, waardoor het zondag drukkend warm wordt. Later op de zondag is er kans op een onweersbui. Ik wens u een heel fijn weekend en heel graag tot dinsdag.